Welkom bij Joet op deze tweede dinsdag in september. In het voor wie er al een soort uitlekt door de miljoenennota en de plussen en min voor de Nederlandse bevolking. Vanzelfs bloot toch altijd nieuwsgierig wat er op zijn dag nou correct zijn wordt. Maar voor een grote meesken is het gewoon een gezellige dag in Den Haag. Prinsjesdag is een dag met een grote tradities en dat is Joet net oors. Koning Willem-Alexander en koningin Maxima stappen vanmiddag in de gouden koets naar de Ridderseelta. Voorlopig voor het laatst trouwens in die gouden koets, omdat die de komende jaren renoveerd wordt. Onderhoede zien duizenden mensen te wachten op een glimp van de koning en de koninginnen. En in de Ridderseel begon koning Willem-Alexander de naai maar de troonrede. Leden van de Staten-Generaal. Ja, hier in de studio is ons politiek verslagjouwer Andries Bakker. Andries, om eens even te beginnen, wat wie nou de teneur van deze Prinsjesdag? Nou, eigenlijk wel positief. Hè? Wij zagen hier van kommer en kwel dat er bezuinigen worden moest. En nu kon Willem-Alexander de koning eindelijk zeggen dat er dus tafels weer 4 miljard verleging van de lesten van de inwoners van Nederland en ik de bedrouwen. Keepkraft die of de economische groei die met 2% omheen gaat. Size op een zomermees en daarvan gaat de Keepkraft omheen. Dus dat is meer yield wat je oerhaalt in de beurs. En ik meer yield naar verschillende sectoren, waaronder dus de bennenopvang. Ja, dat is belangrijk. Eventjes de vertaling naar Friesland daar. Wat zijn wij er hier in uw skrieten van vernemen? Daarvan ben we naar druk dwaande om het in kaart te brengen. We hebben al de burgemeester Vet Kronen van Ljouwert sprutsen. Die maakt hem toch wel wat druk over de bezuinigings die het hield die trok in bij gemeenten. Hij zei van we hebben al zo volle bezuinigen, meer als dit ken het. Je zag het ik onder het green onderhoud op het dik. Hij zei als er nou nog meer bezuinigen worden moet, dan heb je de kans dat wij onze belastingen weer hegen moeten als gemeenten. En dat zou dan weer budgetten dat die 4 miljard die we nog van 3 krijgen als inwoners van Nederland, dat er weer een pad van waarom gaat naar de gemeenten. Ja. Dus dat is Vet Kronen. In het voorweek deputaire Sander de Rauwe die zei van ja, ik ben heel nieuwsgierig wat er over de belastingdienst van jou insteken zal. Als er überhaupt wel iets voor instiert. Want de Rauwe is toch een beetje benauwd dat jou de rugbank houdt. Dat er als wisselgeld misschien toch wel zijn we terug het riek, dan gaat de belastingdienst naar een oorplak daar. Ja, belangrijke werkjouwer in Ljouwert. Een hele belangrijke werkjouwer hier in Ljouwert. Daar hebben we nog niks van vinden kennen, dus dat stiet er net in. Misschien dat de komende man zijn beslag krijgt. Nou, tenslotte uw eigen commissaris van de koning, Sean Jorritsma, die vindt vooral de jeugdwerklezersens in uw provincie een probleem. Luidt te heeg, landelijk luidt de totale werklezersens op 600.000 mensen. Nou, jeugdwerklezersens hier in Friesland is ook heel heeg. En hij hoopt op maatregels die het riek daarvan neemt. En ik daarvan kan we net alles nog zissen. Nee. Dat weet van net. Dat is het verhaal van de miljoenennota. We reden waarom met die troonrede vanmiddag van koning Willem-Alexander. Opmerkelijk daarin wie dat de afstudiek neemt waard. Absoluut, want in een troonrede dan neemt we als afstudiek. Dat is vrij bijzonder. Misschien kunnen we even letten wat de koning die toch iets met wetter heeft, daar krijgt op site. Op veel locaties wordt de komende jaren gewerkt aan versterking van dijken en duingebieden. Dat gebeurt vaak op de meest innovatieve manieren. Zo worden bij de vernieuwing van de afsluitdijk veiligheid, natuurontwikkeling en energieopwekking gecombineerd. Projecten als deze verstevigen de goede internationale reputatie en positie van onze watersector en leveren een bijdrage aan onze toekomstige energievoorziening. Ja, nou, studiek, maar nog een Fries aspect. Hè? Ja, heel bijzonder. En Redstek, het Snitse bedrijf, dat het hem de douane maar houden. Die energieopwekking met het zwiertewetter van de IJsselmar en het zoutwetter van de Waadzee, ja, breng je dat in zijn installatie bij elkaar, dan wordt er energie, komt er vrij. Dus daar doelt deze koning ik op, koning Willem-Alexander. Dus dat is veel bijzonder van het bedrijf. Ja, nou nog een Fries aspect. Joert, als lid van het comité van in- en uitgeleide, het Frieske Tweede Kamerlid Lut Jacobi uit Wergen. Wat houdt het eigenlijk in? Ja, dan mooi is maar de koning en de koninginnen ontvangen. Als ze de gouden koets komen, dan mag je ze de ridderzaal in begeleiden. En als dan de troonrede dan dien is, dan begeleiden je ze vervolgens weer rond naar de koningszaal. Zat het dan officieel hier? Nou, Lut Jacobi hebben al gerend van de koning uit. Heel bijzonder. Ja. Ze mocht niks zeggen van wat er in die koningszaal gebeurt weer. Dat wilden we zelf wel weten, wat Lut Jacobi zei. Ja. Dat mochten we net weten. Maar ze zit wel heel bot waarom op een slagenmidje. Er zit er wel heel veel gedoe aan. Hier is de groeten, de vaandelsgroeten en zo. En vanmorgen hebben we even geoefend. Generale repetitie. Ja, precies. Ja, het is gewoon, dit is de oudste commissie. De oudste commissie van het parlement. Dus van nou 1815, 1200 jaar lang. Altijd commissies in- en uitgeleide. Ik zeg het als een historisch leuk
En dit kennen mooi dan maar. Er wordt enorm gekort op justitie. Maar in steden als Assen verdwijnt de rechtbank. Het Hof in Leeuwarden is nog steeds niet buiten de gevarenzone. Dat baart mij als CDA een grote zorgen. Ik heb er niets over gehoord. En we zullen daar dus de komende weken bij de behandeling van alle begrotingen echt meer aandacht voor moeten hebben. De meeste rugbanken en de meeste gebouwen gaan dicht hier in de Randstad. Dus in de regio is het minder dan hier. Dus als het een kabinet is, dan is het een kabinet van de regio. Ik vond het natuurlijk eindelijk weer eens een troonrede die wat positief is. De meesten die werken gaan er op vooruit. De ouderen gaan er een heel iets beetje op vooruit, maar bijna niks. En de meeste mijn uitkering blijven gelijk. In de oranje jaren komt iedereen erop achteruit. En daarom is het geen feestbegrutting, het is een begrutting. We hebben eindelijk zorgen dat de crisis voorbij is. En de komende jaren hier hebben we nog wel wat te doen. Namelijk de mensen die geen baan hebben, om iedereen te laten krijgen. Ja, feestbegrutting sites de regering, de kritische loeren komen van de oppositie en dat zal de komende dagen wel duidelijk weer in de behandeling van de begrutting in de politiek Den Haag. Absoluut. Het guttepunt, het gutte maatschappelijke punt, net alleen in Nederland, maar in heel Europa en misschien wel in de hele wereld, is het verhaal van de vluchtelingen. Daar wat ik wat op zijn. Ja, dat is zelf heel interessant. Juist de ministers van Europa zijn van er moeten 160.000 vluchtelingen opvang worden in Europa. En hoe verdeel je dat dan? Nou is die troonrede van de koning uitsprutsen, miljoenennota verschijnt. Ja, wat zou het dan Nederland oer zijn zaak? Wat zou het de koning oer zijn zaak? Heel belangrijk, heel nieuwsgierig. Dit is wat hij erover zei. De vluchtelingenstroom groeit en duldt geen afwachtende houding. De huidige situatie creëert spanningen in Europa. Dit vraagt om scherpe keuzes voor beperking van de instroom en een betere verdeling over de lidstaten. Ja, achteroorleunen, kennen het meer. En dat zullen we hier in Friesland vernemen, denk ik. Hè? Absoluut. Alle gemeenten binnen eigenlijk vregen om hier over na te denken. Hebben we er ook al in een riedsgekomst op praten. Dus de kans is heel groot dat een aantal van die vluchtelingen vanzelfs in Friesland terug te komen. Ja, oké. Andries Bakker, dikke dank voor de inkomst.